Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij het Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt en we hebben de volgende berichten voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat de Curaçaose ex-politicus en zakenman Gilbert Ricardo gewond is geraakt bij de instorting van het dak van een populaire nachtclub dinsdagnacht in de Dominicaanse hoofdstad Santo Domingo. Hij zou onder meer aan zijn hoofd en benen zijn gewond geraakt. Hij is opgenomen in het ziekenhuis voor medische behandeling. Het is nog niet bekend of er meer Curaçaoënaars aanwezig waren bij het concert. Ricardo deed mee aan de verkiezingen van 21 maart jongsleden als politiek leider van de MK-partij. De partij behaalde geen zetels in het parlement, waarop Ricardo aankondigde een punt te zetten achter zijn korte politieke loopbaan. Bij de instorting van het dak van het nachtclub Jet Set zijn zeker 110 mensen om het leven gekomen. Onder de dodelijke slachtoffers zijn de bekende merengezanger Ruby Perez, oud-honkballers Octavio Dotel en Tony Blanco en de gouverneur van Montecristi, Nelcy Milagros Cruz Martinez, omgekomen. Nog eens 155 mensen raakten gewond, meldt het Nationaal Centrum voor Noodhulpdiensten. De ramp voltrok zich in de vroege uren vanochtend in de Jet Set Club, een bekende uitgaansgelegenheid waar op dat moment een concert plaatsvond van Ruby Perez. Het dak stortte volgens de politie binnen enkele seconden in. Rond 12:30 s'nachts en de oorzaak van het instorten is nog niet bekend. De politie onderzoekt of er eerdere brandschade uit 2003 een rol heeft gespeeld in de zaak. De overheidsvakbonden eisen duidelijkheid over een interne memo dat rondgaat dat de overheid te veel uitbetaalde salaris terug wil vorderen. In december vorig jaar kregen ambtenaren nog niet uitgekeerde loonsverhoging met terugwerkende kracht uitbetaald. In februari dit jaar meldt de hoofd van de salarisadministratie dat er fouten zijn begaan. Sommige ambtenaren kregen te veel uitbetaald en anderen kregen weer te weinig. Dit bedrag kan oplopen tot ongeveer 12.000 gulden per ambtenaar. Nu wil de overheid dit in termijnen gaan terugvorderen. De vakbonden willen duidelijkheid over de berekening die zijn gedaan om de achterstallige loon in december uit te betalen. Ook wijzen zij erop dat ambtenaren door toedoen van de overheid een schuld hebben opgebouwd. De verantwoordelijke minister Charlton Hato laat weten dat bij ongeveer 5% van alle ambtenaren fouten zijn gemaakt in de berekening van de loonsverhoging en dat de overheid beleid gaat opstellen hoe in de toekomst mogelijk soortgelijke gevallen op te lossen. Inmiddels heeft de MAN-fractie in de Staten vragen gesteld aan de minister. De fractie vindt dat de minister een wetsvoorstel moet indienen om de schuld kwijt te schelden. Een vlucht van de KLM richting Bonaire is gisteravond op Aruba gestrand na een birdstrike. Het toestel dat onderweg was van Amsterdam naar Bonaire met een tussenlanding op Aruba landde uiteindelijk in Oranjestad met een vertraging van ongeveer 20 minuten. KLM maakte vandaag bekend dat de vlucht richting Bonaire is uitgesteld naar donderdag 10 april. KLM heeft haar passagiers bevestigd dat er zichtbare schade aan de motor is vastgesteld, vermoedelijk veroorzaakt door een birdstrike. Omdat de benodigde onderdelen voor reparatie niet beschikbaar zijn, blijft het toestel voorlopig aan de grond. De geplande vlucht richting Bonaire is uitgesteld en zal nu op 10 april om 1:15 lokale tijd vertrekken. Passagiers zijn op de hoogte gebracht van de gewijzigde vertrektijd. Een birdstrike houdt in dat een vliegtuig in botsing komt met één of meerdere vogels. Dit kan tijdens het opstijgen, de vlucht of het landen gebeuren en kan schade veroorzaken aan bijvoorbeeld de motoren of de vleugels van het toestel. Op Sint Maarten moest deze week weer een politicus voor de rechter verschijnen verdacht van frauduleuze handelingen. Ex-parlementariër voor de UP-partij Rolando Bryson wordt door het Openbaar Ministerie beschuldigd van het aannemen van steekpenningen. De Curaçaose zakenman woonachtig op Sint Maarten, Robbie dos Santos, is een van de medeverdachten in de zaak. Hij wordt ervan beschuldigd Bryson te hebben omgekocht. Als tegenprestatie moest Bryson een meerderheid van het parlement zover krijgen om een nieuwe bankwet aan te nemen waarbij cryptocurrency zoals bitcoin als wettig betaalmiddel wordt erkend. Hierdoor kan iemand met een vermogen aan bitcoin belastingvrij betalingen verrichten vergelijkbaar met contante betalingen. Ook bracht Bryson, Dos Santos en 2 andere medeverdachten in contact met overheidsfunctionarissen
die hun belangen op de politieke agenda konden zetten, aldus het Openbaar Ministerie. Tijdens de proforma-zitting bracht het OM naar voren dat het een oneigeningsvordering zal indienen tegen Bryson voor $92.000. Dat is het geld dat hij totaal aan steekpenningen zou hebben ontvangen in de vorm van onder meer contant geld, stortingen op zijn bankrekening, reisjes naar Curaçao en Nederland en hotelovernachtingen. Nós que agradecer Bosoku a vota massalmente para nós de Greenhouse sali enviamos número 1 de amigo Curaçao Best of the Best. Danke para vosso support, danke para a vota e essa que é motivação para nós seguir alça nossa qualidade, seguir dando mais melhor serviço para a seguir desfrutar de prato não sabroso aqui na Greenhouse. Essa que é parte de nosso time dinâmico de Greenhouse. Pensei nossa número 1 e na Greenhouse na Mamba Boulevard também botanha é mesmo bom serviço com prato não delicioso e de uma esfera turística. Greenhouse pronto também tem filial mais dentro do coração de nosso centro de cidade. Greenhouse West End. Pensei nossa queda número 1. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender. Tauro. De klachten over de containerhaven in Curaçao en de service die het verleent houden aan. Nu is het de Belangenvereniging van Importeurs en Distributeurs die hier melding van maken. Beroepsvereniging van Curaçaose Importeurs en Distributeurs BVAC wordt al meer dan een jaar geconfronteerd met aanzienlijke vertragingen bij het ophalen van containers uit de haven. De vereniging heeft onlangs een bijeenkomst gehad met de minister van Economische Ontwikkeling Charles Cooper en de directeur van de Curaçao Ports Authority CPA over de situatie. De vertragingen leiden tot hogere kosten voor de importeurs en distributeurs omdat het te lang duurt voordat hun containers worden afgehandeld. Deze hogere kosten worden doorberekend in de prijzen die de consument moet betalen. De BVCA wil dat de verantwoordelijke stewardoorsbedrijf CBS verantwoordelijk wordt gehouden. Onlangs heeft de rederij Don Andrés om dezelfde redenen fel uitgehaald naar de CPS. Dat het een monopolistische positie heeft in de containerhaven. Ook de Vereniging van Curaçaose Fabrikanten zegt de dupe te zijn van de vertragingen in het afhandelen van hun containers. Te weinig personeel, tekort aan materiaal. Een belangenverstrengeling worden onder meer aangehaald als reden voor de slechte dienstverlening. Borden voor een schoon Curaçao worden weggegooid. Onbekenden hebben borden die langs de weg tussen Jotinkorta en Blue Bay zijn geplaatst weggehaald. De borden zijn bij de vuilstortplaats te Malpais gedumpt. De borden worden geplaatst om bewustzijn te creëren en Curaçao schoon te houden. Langs deze weg wordt namelijk regelmatig illegaal vuil gestort. Door deze borden werd de weg tussen Jotinkorta en Blue Bay Kaya Tene Curaçao Limpi, houdt Curaçao schoon, genoemd. De borden
werden door kinderen gemaakt met, zoals gezegd, de bedoeling om het eiland schoon te houden. De Curaçaose profhonkballer Kenley Jansen heeft een nieuw mijlpaal bereikt. Hij gooide dinsdagavond voor de 450ste keer in zijn carrière een wedstrijd uit. Hij deed dit voor de Los Angeles Angels. Het was alweer de derde wedstrijd dat hij uitgooide dit seizoen, die pas is begonnen. De eerste twee slagmannen die sloegen een honkslag tegen Jansen. Maar daarna lukte het hem om de wedstrijd uit te gooien en zonder dat de tegenpartij kon scoren. Brandon Lowe en José Caballero werden met 3 slag uitgegooid door Jansen. Hij staat nu 4e in de lijst van werpers met de meest uitgegooide wedstrijden aller tijden in de MLB. Dat is de professionele honkbalcompetitie van Amerika. En daarmee zijn we tot het einde gekomen van het extra journaal van vandaag. Ik hoop u morgen weer te kunnen zien. Al het beste.